Wreck Me. Nou, ik zeg, ik daag je uit. Ga je gang. En ik zei het al, ik riep het al, in Amerika zijn ze nogal weg van haar. En van de vader natuurlijk. En het soort muziek begint nu een beetje aan te slaan. En eerlijk is eerlijk, wij waren het erover eens. Je kan niet zeggen dat het een slecht nummer is. Alleen we vragen ons af wie er nou gewrecked wordt. Want zij zingt Wreck Me. Ja. En ze zingt ook dat ze gewrecked wordt. Dus ja. Een beetje tegenstrijdig. Een beetje tegenstrijdig inderdaad. Misschien moeten we ook niet zo diepzinnig over de teksten van Miley Cyrus gaan praten. Kunnen we beter diepzinnig over jouw teksten gaan praten? Over mijn teksten? Ja. Hoe kom je aan je inspiratie? Behalve net jezelf. Maar... verschilt heel erg. Ik heb een keer een nummer geschreven om 3:30 s'nachts. Omdat ik niet kon slapen. En het ging ook echt daarover. Het nummer wat ik net speelde was eigenlijk meer omdat ik dacht van... nou ja, ik wil heel graag verder met de muziek. Maar het is gewoon zo lastig. De weg daar naartoe is gewoon heel, heel lastig om... ik weet niet. Dus ik dacht, weet je wat? Ik schrijf daar gewoon een nummer over. Daar ga je een nummer over maken, ja, inderdaad. Dus dat was het vorige. Ja. Ja, ik heb... het volgende nummer wat ik ga schrijven is eigenlijk meer... heeft eigenlijk helemaal niks met mij te maken. Dus ik weet niet. Ja, dat verschilt gewoon heel erg. Do you drink, do you smoke? Ik ga hem erin houden, die vraag. Ja en nee. Drinken wel, roken absoluut niet. Smoken niet. Hoe rock'n'roll ben je? Je bedoelt of ik van party hou? Ja. Of wat? Ja, de invulling van rock'n'roll mag je dan zelf. Ja, precies. Dat is zo'n breed begrip. Maar, Nou, ik vind het heel gezellig. Op feestjes hou ik echt van. Uitgaan vind ik heerlijk. Dus dan drink ik ook wel. Maar roken, dat is gewoon... ik weet niet. Ik zie daar geen positieve kanten aan. Nee. Nou, dan moet je het ook vooral niet doen. En ik weet ook van een aantal singer-songwriters, hoe slechter het met ze gaat, hoe beter de muziek wordt die ze schrijven. Ja, dat is wel waar natuurlijk. Emotie is heel belangrijk in nummers. Maar als dat echt zo is, dan gaan er voor mij nog deuren open op het moment dat ik me slechter voel. Dan moet het eerst echt goed, dus. Bloedslecht met je gaan. Nee, dat gunnen we natuurlijk niemand, dus ook jou niet. En je moet lekker gewoon de muziek maken die je wil maken. Ja. En dan gaan we nu weer getuigen van zijn. En daar zijn we blij mee. Wat ga je voor ons spelen? Volgende nummer heet Birds. Heb ik 1/2 jaar geleden geschreven. Ik heb 1/2 jaar gereisd afgelopen jaar. Tussenjaar gehad. En in Australië zat ik op het moment dat ik het afmaakte. Op een strand met een wijntje en een vuurtje. Dat zijn wel die dingen die je erbij moet bij denken. Australië denk ik al inderdaad aan dat ze op moment doen. Ja, surfen. Whitsunday Island. Ja, heel goed. Great Barrier Reef. Ja, prachtig. Dan moet je geweest zijn. Dan moet je ben hier. Ik ook geweest, ja. Mooi. Maar in ieder geval, dit nummer gaat... dit is wel grappig, want het ging dus... Ik heb er helemaal niet zo over nagedacht. Maar het gaat over vogels die naar het zuiden vertrekken in de winter. En eigenlijk heb ik dat zelf ook gedaan, want Australië ligt natuurlijk zuidelijker dan Nederland. En ik ging inderdaad in de winter weg. Daar had ik helemaal niet over nagedacht, maar het was ook toepasselijk. Dat loopt mooi aan inderdaad. Ja. En dan kwam er ook nog een Nederlandse artiest met eenzelfde titelnummer uit. Ja, dat was jammer. Want ik zat dus daar in Australië en ik had dus helemaal niet, ik heb helemaal niet meegekregen van Anouk. Nee. En toen kwam ik thuis en toen zei ik, ja, ik heb een nieuw nummer geschreven, het heet Birds. En toen zei ze van, het was niet die van Anouk toch? Nee. Daar wist ik dus helemaal niks van. Dus dat is op zich wel jammer, maar misschien is het ook alweer... je kan toch niet elke nummer unieke titel geven? Nee, natuurlijk. Alle titels zijn al een keer langs gekomen, zou je zeggen. Ongeveer wel. We zijn bloednieuwsgierig geworden hoe jouw Birds klinkt. Dus laat het maar horen. Top, komt ie aan. The birds go south in winter, as we know they'll come back one day. At least, that is what we heard them say. As they sang their songs in the weeds on the better days of the year, soon we'll reunite up here. For so long we've been good, everything you told, everything I understood. So many days in front of us, so many days to go. We're so high, never to be low. Oh, when I see the birds go south in winter, as we know they'll come back one day. At least that is what we heard them say, yeah. As they sang their songs in the weeds on the better days of the year. Soon we'll reunite.
night up here. Soon we'll reunite up here. And it seems so long ago, but it was only this afternoon, thinking of you in the light of the moon. Painfully reminding me of the nights we had. My loneliness is emphasized by your empty bed. Your empty bed. So I'm waiting for the phone, no, the phone to ring. And I'm waiting for the cards the postman brings, hoping they will come, and I know they will. Oh yes, they'll come one day. And once again I'll hear the words you say, when I see the birds go south in winter, as we know they'll come back one day. At least that is what we heard them say, yeah. As they sing their songs in the weeds on the better days of the year. Soon we'll reunite up here. And they know that you're never alone, no, you're never alone. Still different from all the others. Feeling cold and vacant and lonely. Remember that we do have each other. And at times that you have forgotten what affection is. You'll only know importance when you're starting to miss. See the birds go south in winter, as we know they'll come back one day. At least that is what we heard them say, yeah. As they sing their songs in the weeds on the better days of the year. Soon we'll reunite up here. Soon we'll reunite up here. Soon we will reunite up here. Nah, touchy.